mij uitlezen waarom had je al waterslippers in, hè? Nou, het rent noffelijk. Het rent noffelijk. Ja. Ik kan het me net voorstellen. Nou, Ja? Wat rent er nou noffelijker om als op een peer van zulke mooie skom? Eerste klem. Ja? Ja, klemza. Wat is hier de bedoeling van? Nou, ik ren van het goede doel. Ik zal in Nijmegen de 50 kilometer doen en ik zie je nog sponsors daarvoor. Dus vandaar dat mijn recht de Zuid-shirt. Alsjeblieft, levenmeesken, ren zo veel mogelijk terug in het startvak, zodat we alle jaar een plakje hebben daar. Zit hoor eens als we een beetje drinken en wat broodjes in. Oké. Ik een onderbroek zit erin, hè? Een onderbroek? Ja, Zit ik een onderbroek in? Je hebt een grote stok bij je. Ja, dat is mijn maat. Wat dan? Nou, die ga ik altijd bij me, ben ik nooit alleen. Maar je had er wel zin om een stuk wel, Ja, hè? ik wel. Je glimmen de roer. Ja, ben vol viewer. Oh ja, dat is een mooie onderbroek. Ja, nee, die mag wel even zien. Een mooie onderbroek. Ja. Dat is ik afgeschoren. Dat wist ik net niet eens. Maar ben je ook bang dat er een keer wc's binnen? Nou, ja, maar soms, hè, dan ligt je wel eens wat. Nou, dus,